Hi, je gaat vandaag meekijken achter de schermen bij coverband Common Sense, hoe wij ons voorbereiden op een optreden. Wij mogen vandaag op Biespop in Landgraaf spelen en we hebben er echt ontzettend veel zin in. We hebben hier ons heel erg op verheugd, al een lange tijd. Het wordt een warme dag vandaag, dus het is altijd even opletten, wat ga je aandoen vandaag? Kunnen we er goed in bewegen? Voelen we ons er lekker in? Het wordt warm, dus ik hoop dat al die lagen make-up ook goed blijven zitten. Ik ben natuurlijk niet alleen. Nee, Henny is er ook weer bij. En ja, Henny gaat graag full nude als het zo'n warme dag is. En ik ga nu onze bassist ophalen, Marco. We gaan eens even kijken hoe hij zich voorbereidt vandaag. Henny heeft aangebeld. Vet ongeduldig. Is dat het? Zeg eens even, ja. Wat doe jij nou om je voor te bereiden op zo'n optreden als vandaag? Mensen zoeken om ons binnen te laten. Ja, dat doe ik meestal, maar voor de rest van voorbereiding... Bijzonder weinig. Kleren uitzoeken. Weet je, je matcht een beetje met Henny. Ja. Ik zie het. Zie je? Ja, het is alleen zeg maar... Rood boven, beige onder. Zo. Wel even een beetje fatsoeneren, Henny boel. Ja, ik zei al, het is warm en dan gaat Henny graag nude. Ja, ik merk het. Oké. Zullen we zoeken? We gaan zoeken. Wat ga jij doen? Boodschappen. Oh. Ik ga bier halen. Oh, succes! Bier halen! Ja. Marco? Ja? Plank voor de kop. Je wordt oud, hè? Het vandaag. Ik vond het geweldig. Het was ook geweldig. Biespop is echt te gek. En hoe bevalt het om twee keer in een weekend te spelen? Mega vet. Echt stoer. Echt rock'n'roll. Vetste festival. Victor, hoe vond je het vandaag? Maak je dat ermee? Ja. Cool. Hè? Ja. Ik vond het ook echt mega vet hier. Wat zei je niet? Ik vond het mega vet hier. Ja, zeker. En zo wit zijn je benen helemaal niet. Zo, Henny. Het was een mooie dag vandaag. We hebben genoten. Wel te rusten. Tot de volgende keer.